Ik ben gisteravond voor de eerste keer naar buiten gekomen zonder mijn lang haar eigenlijk. Mm-hmm. Het was niet zo lang, maar een andere kleur. Ik heb het laten uitgroeien. Mm-hmm. En dan heb ik tegen de kapper gezegd van knip het nu maar af tot aan de grijze haren. Ja, het mag eraf. Het mag eraf, en dus heb jij ook afscheid genomen van je pruik? Want ik heb een pruik gedragen. De een maand veel of vier. Wisten dat gewoon niet. Nee, dat was wel grappig. Goh, ik kwam dan ergens en ik vind uw koep echt goed en die kleur staat u goed. Ja. Maar ik heb tegen weinig mensen gezegd, mijn schoonzussen wisten het wel, dat er onder die pruik iets anders zat, dat ik echt mijn haar had laten millimeteren. Ja. Om het te laten groeien gewoon. En dan, nu is het lang genoeg om het te laten zien. Jij wou gewoon voor een totale verrassing zorgen. Ja, ik wou gewoon af van dat verven en de tijd die je eraan spendeert. Maar het staat jou ook heel goed. Het is zilvergrijs. Ja, er zitten nog een paar donkere haren tussen. Mm-hmm. Die gaan ook verdwijnen. Want ik heb het graag. Mijn moeder had echt zilvergrijs haar. Mm-hmm. Gewoon al heel jong. Ik denk haar eerste grijze haar had ze toen ze 12 werd. Ja. En ze was heel mooi grijs. En ik dacht, als ik later wat ouder word, want ik ben 60 geworden ondertussen, wil ik dat ook.